Sheepdog training take time. Kijk. Dat we deze wel... Hey. Is wel een mooie. Goedemorgen. Goedemorgen, bekende gezichten. Wat een schitterend schouwspel is dat. Ja. Die is meegelopen. Ik zie het. Je hoort er eigenlijk te staan hier. Ik dacht al, mag dat wel van de herderin? Eigenlijk niet, maar het is nog een jonge hond, die moet het nog leren. Hi. Jan Barmans. Bas. L1, programma onderweg. Kijken we vaak. Ik was een tijdje geleden was ik hier, ja, ik weet niet meer precies hoe lang geleden. Toen maakten wij een fietstochtje, privé. En toen was dat volgens mij in die wei een heel evenement. Kan dat? Ook met schapen en trainen en... Nee, voor mij deze wijs is het. Of deze wei? Ja. Ja, dan is het misschien deze wei geweest. Kan dat? Ja, dat kan. Dat hier wel eens evenementen gehouden worden? Ja, ik heb een wedstrijd gehad. Ja, ik denk eind mei of zo. Ja, dat zou kunnen. Ja. Is trouwens wel een prachtig... Ja, is waarschijnlijk een flesland. Dus die is door anderen grootgebracht. Dat heeft de moeder niet gezoogd, maar waarschijnlijk met een fles. En zo zie ik mensen op, want lopen ze eigenlijk een beetje achteraan. Is dat goed of is dat niet goed? Ze is heel mak en heel braaf, dus ze is mensen gewend en dan is ze liever bij de mensen als bij de kudde? Als bij de hond. En wie komt daar nu aan? Dat is Anja met de hond Joe. En wat zijn jullie van elkaar? Man en vrouw. Ah, hallo Anja. Nou, Anja staat er nog niet zo netjes op, want Anja heeft een linkerdik oog gestoken door een wesp. Oh. Niet dat je zegt van huishoudelijk geweld of zoiets. Of, dat is de... Oh kijk, dan gaat hij ineens haantjesgedrag vertonen. Ja, dan gaat hij zeggen van kom jij maar eens. Met die voorpoot zo. Ja, kijk. Kijk Mitch. Hebben de schapen ook een naam? Nee. Nee. Ik denk mensen die een paar schapen hebben misschien wel, maar die grotere kuddes die hebben geen naam. En jullie zijn nou gewoon aan het trainen? Ja. Wij zijn met een clubje hier van een man of 10. En Patrick Jansen, dat is eigenaar van dit land, die woont daar, in een huis met de zonnepanelen. En wij trainen meestal zaterdagsmiddags en zondagsmorgens. Dan gaan we om de beurt een beetje trainen. Daar staan nou nog een 30 staan er in die hokjes. Dan halen we iedere keer een groepje van 5, 6 af en dan pakken we de training. Oké. Ja. Zijn jullie blij dat het nu ineens wat frisser weer is? Ja. We hebben gelukkig hier nog geen last van de blauwtong. En daarom vraag ik dat. Als het koud weer is, dan is het hopelijk hier snel afgelopen met die beestjes. Ja, de knut hè? Ja, als je links en rechts hoort en ziet wat er gebeurt, dat is toch wel dramatisch. Jullie zijn gevrijwaard gebleven tot nu toe van? Ja. Maar goed, wij kunnen niet overdragen. Ook niet de hond of de mens of de schaap onder elkaar. Het is alleen die knoet, die mug. Ja. Als je steekt en de incubatietijd van 7, 8 dagen, dan heb je kans op blauwtong als je pech hebt. Hoeveel schapen hebben jullie in totaal? Ik denk dat hier nou een stuk of 60 lopen. Hier aan de overkant de wijtje staan er ook nog een paar. En hier staan er een stuk of 10 denk ik nou. En daar nog een stuk of 30. Ja. En deze heeft last van zijn poten. Die staat nu in een badje. En daar zit iets in wat goed is voor zijn pootjes? Ja, ik weet niet precies wat erin zit. Patrick heeft hem er net ingezet, dan moet hij een uurtje in blijven staan en dan mag hij eruit.
Oké. Ja, het is een soort rotkreupel. Die hebben 2 van die teentjes en daartussenin zit dan zo'n soort ja, wondjes. Dan wordt het een beetje zacht. Dan loopt die kreupel. En hoe vaak moet hij daarin? 1 keer per week of zo. Ik weet het niet precies, maar ik denk 1 keer per week. Goh, wat grappig, dat heb ik nog nooit gezien. Ja. Nou, wij zijn eigenlijk, voor ons is het ook allemaal een hobby. En we dachten al, de schaap is best wel een beetje sterk bezig. Maar ja, dan hebben ze dit, dan hebben ze dat. Best nog veel werk aan hoor. En is het voor jullie puur een hobby? Nou, zeg maar echt een goede hobby. Ja. Want? Ik heb altijd in paarden gezeten. Ben ik nou vorig jaar mee gestopt. Vanwege de leeftijd. Op een gegeven moment word je 60, je moet een keer stoppen. En we hebben heel veel wedstrijden in Nederland gehad. En dit is eigenlijk was de hobby van Anja. En dan ben ik er ook in gedoken en dan doen we het gezamenlijk. Ja. Ja, heel veel wedstrijden. Gaat heel erg goed met Jan. Ja. Ja. Want jij moet er dan een beetje in groeien nog. Terwijl, hè, jij hebt dan altijd meer in de schapen gezeten. Ik ben ermee begonnen en toen is hij er ook ingestroomd en nu doet hij dus alleen maar als hobby de schapen. Nog Oké. altijd eerst de paarden, maar nu de schapen. Ja. En nu hebben we ook sinds een jaar thuis wat schapen. En dan zie je ook dat het snel beter wordt. Omdat ja, je hoeft de deur en de poort maar open te maken en je kunt trainen. Hè? En we gaan hier wel altijd nog even naartoe. Het is een andere wei, iets andere schapen. Ook voor de gezelligheid natuurlijk. Maar als je thuis gewoon iedere dag een paar minuutjes kunt trainen, dat gaat gewoon goed vooruit. Ja. Ja. Het is net alsof je als je bijvoorbeeld een oud autootje hebt en je hebt hem ergens in een stalling staan, dan ga je er minder vaak mee op pad Ja, dan klopt, als dat klopt. je hem thuis in de garage hebt. Precies. Ja. Dus handigheid siert de mens. Zoiets. Dit is Joe. Die is toch heel jong, dus een jaar. En voor mij was de 2e keer dat ik hier train. Dus het was allemaal nog heel erg nieuw en vers. Maar thuis, ja, pak hem bijna iedere dag eventjes. Is het een talentje? Ja, qua bloedlijn in ieder geval wel. Maar ja, dan moet het zich nog uitwijzen of wij ook een goede combinatie worden. En als dat nou niet zo zou zijn, Ja, moet Joe dan vertrekken? het zou kunnen. Ja, Want hoeveel honden heb je? wij hebben er 5. 5. Ja, maar 1 senior, dat is bijna 13. 1 blinde, dus dat gaat niet meer. En dan nog 3 in de wedstrijden. Oh. Ja, Dus ze hebben ook een mooie oude dag bij jullie. jazeker. Ja, nou, ik moet zeggen, we hebben vorig jaar voor het eerst een hondje dus verkocht. Er was een oproep op Facebook van vacature bij een kudde. En toen dacht ik van, ja, ze vragen een herder. Nee, ze vroegen dus een hond. En toen hebben we dus een wedstrijdhond daar naartoe verkocht. En die mag dus de hele dag werken. Nou, wat wil je nog meer? Die hond wil de hele dag werken en nou mag hij de hele dag werken. Is die ver weg gegaan? Nee, naar de Loonse en Drunense Duinen. Oh, in de buurt Ja. van Tilburg daar die Ja. kanten. Ja, bij de Efteling. En zoeken jullie hem nog wel eens op? Ja, dat hebben we dit jaar gedaan. Maar dat was echt een teleurstelling voor ons. Oh, Want hij kwam bij ons en even kwispelen en dat was het. Dus het was heel goed natuurlijk, want dat betekent dat hij daar heel goed gewend is. Maar we doen dat niet nog een keer, want dat heeft geen meerwaarde. We hadden gedacht, we hebben 7 jaar lekkere brokken gevoerd. Daar zal hij ons nog wat dankbaar voor zijn, maar hij kent ons amper. ja, het lijkt een beetje op het geheugen van een goudvis. 3 Ja, seconden, precies. weet je wel? Ja. Heerlijk. Ja. Oh, maar ja, dat is grappig. Het is net zoals bij mensen, hè? Of het klikt, of het klikt minder. Ja. Maar het is, ja, Joe is wel een echte, een jonge hond, zoals jij net ook over dat. Ja. Oh, hij is alweer gevlogen. Ja, hij is weer bij de ander getrippeld. Ja, dat is gewoon jaren werk. Maar komen die uit jullie eigen nestjes? Of komt hoe komen jullie aan Joe? Die hebben Onze laatste 2 honden, en Joe ook, zijn honden die zijn eigenlijk in Engeland gefokt en geboren. Want daar zit eigenlijk het goede spul. Die zijn op een veiling terechtgekomen en die zijn toen verhuisd naar Noorwegen.
Daar zit een jonge Belg en die kan heel goed honden trainen. En die koopt heel vaak op die veilingen daar in Engeland koopt hij zijn aantal honden op. Een jonge Belg in Noorwegen? Ja. Ben de Kerf heet hij. En die kan echt heel goed. Die ken ik vrij goed. En soms als ik een hond nodig heb, bel ik hem op van heb je niet iets liggen voor ons. Hij weet een beetje waar wij zoeken. En zo zijn we nou niet 200 gekomen. Ja, vertel eens. Jullie zoeken iets, dat weet hij, maar zoeken mensen dan wel eens verschillende dingen, herders? Nou weet je wat het is, als je een pup koopt, wil niet zeggen dat hij misschien heel goed bij de schapen werkt. Dat is een risicofactor. Wij kijken ook naar bloedlijnen, wat zit er allemaal een beetje in. Wij kopen liever een hond die 4, 5 maanden is, of 6 maanden. Die al een keer bij de schapen is geweest, kan je een beetje zien wat hij doet, hoe hij werkt en hoe het karakter is. Is het een langzame hond, of is hij lekker vlug, of is hij lekker vrij, of heeft hij helemaal geen interesse in schapen, en daar kunnen we op selecteren.